Ja. Ja, harnassen zijn altijd speciaal ontworpen op een persoon. Omdat je natuurlijk een harnas precies nauw om je lichaam moet zitten. Ridders deden ook paardrijden, maar zij deden ook met een ladder een muur beklimmen bijvoorbeeld. Dat moet dus allemaal kunnen met het harnas. Dus dat zijn vaak de zwakke plekken. Onder de oksel, bij de ellebogen. Daar kan je makkelijk geraakt worden. Vaak hadden ridders daar toch ook nog maliën over aan. Het ringetjesvest. Om dat toch nog die stukken te verdedigen. Toch is het zo dat de ridders in de middeleeuwen eigenlijk haast onoverwinnelijk waren. In zoverre dat ze eigenlijk niet te doden waren. Omdat ze dat harnas aan hadden, kunnen ze eigenlijk moeilijk verwond worden. En ook moeilijk zwaar verwond worden. Maar zoals ik net al zei, ridders waren ook vaak rijke mensen. Dus wat probeerden ze dan te doen? Ze probeerden juist een ridder te overmeesteren eigenlijk. Hè? Dat ze hem gevangen konden nemen. En een gevangen genomen ridder, die kon je voor los geld aan de tegenpartij weer verkopen. Onder het harnas, maar ook op je hoofd, zit vaak een wambuis. Een vest wat erg dik is, vooral voornamelijk met wol gevoerd. En dat zorgt eigenlijk ook weer een stukje voor bescherming. Maar ook een stukje voor comfortabelheid als je al dat metaal op je lichaam draagt. De vader van iemand uit de school. Lijkt jong, maar hij is 20. Dat de nek wordt beschermd. En ook een onderste gedeelte van het gezicht. En de helm, die eigenlijk maar tot halverwege het gezicht komt. En wanneer het vizier dicht gaat, valt hij over de kinderbak heen. Dat eigenlijk ook het gehele gezicht beschermd is. Nou, ook achter zie je weer eigenlijk dat bewegende stuk. Dat noemen we de kreeftenstaart. Ik ben een En er zijn zelfs ridders die gewoon kunnen rennen en springen en je kan er eigenlijk alles mee. Je kan hem eventjes een beetje nog koud laten. Boven. Gaan we hier onderdoor en zijn zwakke plekken zoeken. Vanuit hier gaan we hem proberen te ontwapenen. Dat doen we. Een 15e eeuws recept uit de Franse keuken, blancmange. We hebben kip vanochtend gestoofd en daar bouillon van getrokken. En dat tezamen met rijst en diverse witte groenten. En zodra het klaar is en het wordt gegeten, dan horen er ook nog amandelen in. In dit geval gebrande amandelen. En het was lekkerder dan we van tevoren hadden kunnen denken. In ieder geval, we hebben erg genoten ervan.